Wat een mooie karren, Stefan. Ja. Ja, die heb ik zelf maken, ongeveer een jaar geleden. Nou, op een gegeven moment begon ik maar die trekker te rijden. En toen hield ik meestal mensen in de karren, reed ik dan mee. En dan, op een gegeven moment dacht ik van kinderen net als een stoel op of zo. En toen zitten ze maar wat zijn in die karren. Het is een soort taxi worden. Ja, een soort van, ja. En ik nog een luxe. Ja. Er zitten nog handvaten zitten hier nog in. Een heleboel laties zitten hier nog. Een lampkel in, daar moeten we eens naar batterijen in. En daar heb ik soms wel eens een box zien dat ik de radio aanzet via mijn telefoon. Maar het is als het ware echt een hele zetel, hè, waar ze hierop zitten. De pausmobiel. Zo met hier ik wel neer. Ja. Ja, zo. Ja, Karel? En die moest eigenlijk nog een stukje hier. Ja. Hoe oud is dat nou? 13 jaar oud. En we binnen hier nou op de Zwartborkerij Donia staten. Ja. Hoe vaak bist je hier? 4 keer in de week. En hele dagen. Ja. En heeft het nou die zin je, hè? Jawel. Ja. Ik keer van alles leuke dingen doen. En ja, ik maak zo nou en dan ook wel taken van, maar voor de rest gaat het hier heel erg naar mijn zin. Wat voor klussen dorst? Ja, bijvoorbeeld het hekje waar de grote kraan net bij kan bijvoorbeeld. Of het uitmesten doe ik heel vaak van de boksen. En doe is net naar squal, hè? Nee, daar heb ik uitstel voor gekregen omdat ik concentratieprobleem heb en ik hier woedeprobleem vroeger. Maar dat lijkt nou, ja. Gaat goed met die? Ja, het gaat nog weer beter, dus ik ben nou weer voor squallen bezig. Oké. Ik kan nou mijn niveau weer opbouwen en dan hoop ik dat ik binnenkort weer naar squallen kan. Wat geweldig, zeg. Ja. Wat zou je dan doen willen? Ik denk praktijk motortechniek of in de zorg. En wat zou je dan wel in de zorg? Vooral ouderenzorg. Bijvoorbeeld dagjes voortmijzen en ja, regelmatig helpen in de huishouding, bijvoorbeeld naar de winkel gaan. En maar eens op een karren rondrijden. Ja. We're caught in a trap. I can't walk out. You ain't nothing but a hound dog. You're crying all the time. A little less conversation, a little more action. All this aggravation ain't satisfaction in me. A little more fight, a little less fun. A little less fight, a little more spark. Close your mouth and open up your heart and maybe satisfy me. Het begon bij de muziek. Mijn heid en hem draaiden af en toe wel eens cd's van hem. Nou ja, toen kwam de computer en toen ontdekten we nog volle meer muziek van Elvis. Nou, dat was prachtig. Nou ja, en dan zocht je eens wat in een blad, de ring dus. Ik zei, nou, die is prachtig en die wil ik wel hebben. Nou, dit is de ring die ik gekregen heb van mijn heid en hem op mijn jitje. Toen ik zeg hier, en hier is de verzameling mij begonnen. As the snow flies on a cold and gray Chicago morning, a poor little baby child is born in the ghetto. De liefde komt op een gegeven moment in het spel. En ik ben altijd hier op een gegeven moment zelf een woning hier in Snits. Dus ik ben bij hem ingetrokken.
En dat is heel langzaamaan eerst maar in je vertrienenkast begonnen. En hij heeft mij ook aanstut met je Elvis-virus. Ja, en dit is het resultaat op nota, wat nog steeds groeit. Meestal ga ik gewoon, als ik mij verveel, even op Marktplaats zetten, wat we er aanbieden. Even op eBay zien of er nog iets leuks staat. Maar het is meestal Marktplaats en dan denk ik van, ik ga net gericht op ziek. Maar dan is het soms wel van, hey, dat is iets wat wij hebben willen. Of wat we nog missen en ontbreekt aan de collectie. En dan denk ik van, nou ja, dan gaan we in overleg van, is het haalbaar of net? En zo begint het. Hey everybody gather around and listen to that bongo sound. En nou hebben wij begrepen dat je hem nomineerd bent. Waarvoor is dat? Voor de Dutch Collectors Award van 2014. En die wordt nu uitgereikt in Utrecht. En wat houdt dat in? Dat is een award, echt voor verzamelaars, voor mensen die denken verzamelen. Die bijzondere verzameling, uniek of extreem groot. En ze zorg ik een beetje van, wat er verder mij dorst. Dus ja, het is eigenlijk meer een eretitel. Het heeft verder niks geen betekenis. Maar het is natuurlijk wel hartstikke leuk als een winst. This time the girl is gonna stay. En hier ik zo eens een kind dat jou Elvis misschien net leuk vond. En hier dat dan echt een probleem was? Nee, dat denk ik net. Dat weet ik net, maar ik denk wel dat de bijdrage steen moest was dit waan.